Wat is het voor een project? Dit project is een nieuwbouwproject voor de gemeente Sluis. Dit bouwen we in opdracht van de gemeente Sluis. Hier komen straks 2 scholen in. De Sint-Bavo-school en de Berenburgt. Dat zijn de 2 scholen zeg maar, die hier uit Oostburg komen. Die komen hierin. De GGD zit hierin en de BSO. En hoe lang zijn jullie hier al aan bezig? En tot hoe lang gaat het ongeveer duren? We zijn hier vorig jaar september zijn we hier gestart met de bouw. En eigenlijk wat er nu staat, zeg maar, we zijn nu in de afbouw bezig en de oplevering staat gepland voor eind augustus. Het is een multifunctioneel gebouw, een MFC noemen ze dat tegenwoordig. En daar komen 2 scholen in te zitten, en een BSO en een GGD-afdeling. En loopt tot nu toe alles op schema? In principe lopen wij netjes op schema en gaan wij in september netjes opleveren. Komt er ook nog een schoolplein rond of andere dingen buiten? Als deze scholen opgeleverd worden en de scholen zijn verhuisd, dan gaan ze de andere scholen afbreken en dan gaan ze het schoolplein opknappen en een nieuw schoolplein aanleggen en het groen eromheen.